Er komt toch een grootschalig zonnepark in de Lage Landpolder. Een meerderheid in de gemeenteraad stemde gisteravond voor de plannen. De bewoners hadden de helft van het aantal panelen als compromis voorgesteld. Dat plan kreeg alleen steun van de oppositie. Wel was er veel kritiek over de communicatie met de bewoners. Die moet voortaan beter.